Zo, goedemorgen jongens. Welkom bij weer een nieuwe pittige thuisworkout op de maandag. Goed dat jullie er allemaal bij zijn. Vandaag gaan we twee dingen doen. We hebben een best wel een uitdagend strength gedeelte. Of strength, meer een beetje een core strength gedeelte vandaag. En een Tabata workout, waarbij we vier verschillende Tabata's hebben. We beginnen straks met strength gedeelte. Vier rondes. Niet zozeer voor tijd, maar gewoon lekker goed bewegen. Van 8 burpees met een extra push-up. Dus maakt de burpee nog ietsje vervelender dan die eigenlijk is. Vervolgens doen we 10 plank rotations. En een plank rotation is eigenlijk het switchen tussen een hoge plank en een lage plank. Dus ellebogen en handen. Ga ik straks nog even laten zien. En we eindigen de ronde met 12 langzame deadbugs. Die hebben we al vaak gedaan. Best wel een pittige core oefening ook. En we gaan die heel rustig uitvoeren vandaag om hem lekker zwaar te maken. We doen 4 rondes in totaal. Tussen de setjes mag je een beetje rust pakken die je nodig hebt. En daarna gaan we een workout doen, jongens. Zoals ik al zei, wordt het een Tabata workout vandaag. En een Tabata is 8 rondes van 20 seconden werken en 10 seconden rust. En in dit geval gaan we 4 Tabata's doen. Dus we zijn 4 keer 8 rondes aan het doen, wat best wel pittig is. Tussen de Tabata's pakken we steeds 1 minuutje rust. Kan je even een slokje water drinken en even rustig bijkomen. De oefeningen die we gaan doen vandaag zijn air squats, tuck-ups, burpees en Russian twists. Dus hoe we het gaan doen, we beginnen straks met Tabata 1. Gaan we 8 rondes van air squats doen. 20 seconden werken, 10 seconden rust. Na 8 rondes air squats krijgen we een minuutje rust voor we doorgaan in de volgende oefeningen. En zo gaan we het hele rijtje af. Best wel een lange workout vandaag. En vandaag beginnen we ook echt met een fantastische warming-up. Imon van 4 minuten, burpees en jumping jacks. Dus hij is heel conditioneel. Imon staat voor every minute on a minute. Dat betekent dat we elke minuut het werk moeten doen wat je op het scherm ziet staan. Begin het met 7 burpees. En hebben we die 7 burpees gedaan, gaan we door in max jumping jacks. Dus we zijn eigenlijk de volle 4 minuten aan het werken. En nogmaals, hij is heel conditioneel, maar we worden wel daardoor lekker warm. De burpee hebben we vaak gedaan. We gaan hem niet allemaal voordoen. We gaan gewoon lekker meedoen. Dus je mag klaargestaan, jongens. En dan beginnen we met de burpees in 3, 2, 1. En here we go. Oké, gewoon lekker een steady pace. Even. Nog een halve minuut in de resterende tijd. Gaan we lekker heel relaxed jumping jacks doen. Ja, goed. En weer burpees in 3, 2, 1. En here we go. Goed jongens, 3, 2, 1 en weer burpees.
Ja. Goed, 10 seconden nog. Drie, twee, één. En de laatste minuut. Jongens, half minuutje. Laatste 5. En 3, 2, 1. En rust. Zo, gaat de hartslag al lekker van omhoog. Goed, het strength gedeelte jongens, ik doe mijn trui vast even uit. Alright. Goed, het strength gedeelte, 4 rondjes, 8 burpees met een extra push-up, 10 plank rotations en slow deadlifts. De burpee met een extra push-up gaat als volgt. Ik maak gewoon een burpee zoals we net deden, maar in plaats van dat we onze voeten weer omhoog brengen als we uit een burpee komen, blijven in de plank en maken we eerst een push-up voor we dus omhoog komen. Ziet er als volgt uit. Burpee, push-up, en dat is 1. Dus hoef je het sprongetje niet meer te maken, maar je laat jezelf eigenlijk vallen, komt omhoog, maakt een push-up erbij en dat is de beweging. Heb je nou moeite met push-ups vanaf de voeten, kan je ook weer burpee, push-up en dan weer omhoog komen. Dus dan doe je de push-ups vanaf de knieën, voor je weer op je voeten komt. Dan de plank rotations. We beginnen straks in een hoge plank. Voeten kan je ietsje breder zetten. En vanuit hier gaan we op en neer bewegen van ellebogen naar onze handen. Probeer je af te wisselen met je armen jongens. Dus ga niet alleen maar vanuit op links jezelf omhoog duwen. Probeer daarin af te wisselen. En 10 herhalingen is... Vanaf een staande plank naar de ellebogen en weer terug omhoog is 1. Ja, dus we gaan 10 keer echt op en neer. Dan de deadlifts. En er staat specifiek slow bij jongens, dus hou hem ook echt lekker langzaam. Wat je doet, je gaat op de grond liggen. Breng mijn benen in 90 graden op deze manier. Mijn hoofd kan ik even gewoon lekker op de grond laten rusten. Maar zorg ervoor dat je onderrug... in de grond geduwd blijft. Dus we willen activatie van die core voorkomen dat je helemaal gaat hangen. Dus onderrug in de grond, armen gaan in de lucht en op die manier ga ik rustig om en om met deadlift doen. Ga dus niet super snel op en neer doen jongens, hou die controle, dan gaan we echt die buikspieren voelen. Heb ik er daar 12 van gedaan, heb ik 1 rondje gehad. Pak je voor jezelf even lekker je rust. Voor je doorgaat in een nieuwe ronde. Ik denk dat we hier maximaal 10 minuutjes mee bezig zijn. Misschien ietsje korter. Dus neem daar lekker tijd voor. Goed. Zorg dat je lekker klaar staat jongens. Gaan we beginnen. Met die 8 burpees. En een extra push-up. Gaan we beginnen in 3, 2, 1. En here we go. Thank you.
Maak nou een sprongetje. Volgens mij hoeft het niet officieel. Zes, nog twee. Zeven. En acht. Goed. Plank rotations. Dan naar die deadbugs toe. Lekker op de grond liggen. Goed die onderrug in de grond duwen. En laat controle zien. Zo, goed bezig. Eén rondje gehad. Om drie te gaan. En acht. Gaan we door in die plank rotations. Nou, die voel je ook lekker in je koor. En dan weer die langzame deadbugs. Zo. Ik kan voor jezelf een klein beetje rust inbouwen. Neem even een slokje water. Lekker bezig, jongens. Gaat hartstikke goed. Oké, op minuut 5 ga ik beginnen met nummer 3. We go.
En 8. Zo, 3 gehad, 1 te gaan. Pak er heel even rust. Tot 7,5 minuut. Dan doen we de laatste ronde, jongens. Oké. Ronde 4. Het enige voordeel is dat die burpees straks een stuk beter gaan voelen, denk ik, zonder je push-up. Ja, aardig pittig. Laatste stukje, jongens. De dipducks. Focus op die onderrug in de vloer houden. Zo je merkt dat je hard moet werken met die buikspieren. Zo, laat het nog heel even doorlopen voor de mensen die al bezig zijn. Goed gewerkt. Maak lekker rustig die ronde af, jongens. Voel je niet gehaast. Op het minuut 11 even doorlopen. Yes. Oké, 30 seconden nog. Het mag zo zijn dat je dan nog steeds niet klaar bent. Maak hem gewoon rustig af. Zet hem desnoods even op pauze.
3, 2, 1 en ontspan. Goed zo. Klasse jongens. Goed. Kort bijkomen, ik ga even de afstandsbediening pakken voor de Tabata. Oké, goed jongens. De Tabata, 4 oefeningen, air squats. Heeft ook niet zoveel uitleg nodig. Zorg ervoor dat je goede range of motion hebt vandaag in die air squats. Dus niet per se volle bakken gaan en maar halve reps maken. Volledig naar beneden en bovenin helemaal strekken met die heupen. Het doel vandaag is ook om zowel in ronde 1 als in ronde 8 ongeveer hetzelfde aantal te hebben. Dus stel, in de eerste 20 seconden haal ik 10 air squats. Probeer dat dan vast te houden over de volle 8 rondes. Dus ga niet te hard in het begin, dat je op het eind denkt, ik kan niet meer. Maar ook weer niet te lang, zodat je op het eind denkt, nou, ik voel me nog best wel goed. Probeer daar voor jezelf een goede middenweg in te vinden. Dan de tuck-ups. Daarbij mogen we op de grond gaan liggen. Handen kunnen boven het hoofd beginnen, hoeft niet per se. Maar we willen wel een soort momentum genereren met onze handen. Vanuit deze positie komen we met die knieën richting de borst. Dat is eigenlijk wat we nog wel als een schaling optie doen voor de V-ups. Ook hier 8 rondes, 20 seconden werken, 10 seconden rust. Dan gaan we burpees doen. Dat wordt denk ik de vervelendste van vandaag. En we gaan rush and twist doen. Kan ofwel met of zonder gewicht. Heb je een klein gewichtje beschikbaar, is dat mogelijk om te gebruiken. Maar ik denk dat die over die 8 rondes puur met bodyweight best wel pittig wordt. De rush and twist. Ook hier gaan we weer op de grond zitten. Maar nu starten we in deze V-vorm. En vanuit hier gaan we nu om en om de grond aantikken naast ons. Probeer echt die grond te raken, dat we een goede draai moeten maken. Dus meer die zijbuikspieren aanspreken. En probeer te voorkomen dat je op een gegeven moment die voeten onder elkaar gaat doen. Dus we willen voeten naast elkaar. Merk dat het nou echt te zwaar wordt. Dan kan je heel licht je hielen in de grond zetten om een klein beetje ondersteuning te hebben daarin. En dat is dan 4 Tabata's jongens van 8 rondes. We gaan 32 rondes van de Tabata doen. En dat wordt pittig. Goed. Als we er klaar voor zijn. We hebben tussen de Tabata steeds een minuutje rust. Dus dan kan je wat water drinken. Probeer dus tijdens die Tabata je flesje aan de kant te houden. En puur even te genieten van je rust. Want we willen snel weer door in de oefening. Oké, mogen jullie klaar zijn jongens? Ik ga hier de klok aanzetten om mee te laten tellen. Dan komt hij eraan in 10 seconden. Ik zal je ook een beeld de klok mee laten lopen. 3, 2, 1 en here we go. Oké, 20 seconden. Air squats. En rust. Goed. Dus het aantal wat je nu hebt gehaald, probeer dat weer te halen in de volgende, jongens. Komt hij weer aan. 3, 2, 1. En here we go. Rust. Heel goed. Schot die benen rustig uit. Maak je weer klaar. 3, 2, 1. En gaan we.
En rust. Netje jongens. Blijf voor diezelfde aantallen gaan. Komt u weer in 3, 2, 1. En squat. Rust. We hebben de helft gehad, jongens. 4 rondes nog. 1, 3, 2, 1. En here we go. Rust. Langzaam die benen te voelen. In 3, 2, 1. En here we go. En rust. Heel goed. Dan komen de laatste 2 rondes eraan. In 3, 2, 1. En gaan we weer. Kom maar. Blijf lekker doorwerken, jongens. En rust. En nog eentje te gaan, dan pakken we lekker een minuut rust. 3, 2, 1. En here we go. En rust, jongens. Netjes. Oké, we krijgen 1 minuut. En dan gaan we weer lekker beginnen met een nieuwe Tabata. Dus neem nu even lekker een slokje water. Schud die benen een beetje uit. We blijven in beweging. Ga niet zitten of liggen op de grond. Gaan we zo naar de tuck-ups toe. Zodat je daar mooi explosief bent zo meteen. Oké, maak je erop jongens. We gaan over 10 seconden. Drie, twee, één. En here we go. Kom maar, gaan we naar de tuck-ups. Rust. Heel goed. Get ready. 3, 2, 1. En here we go. En rust. Yes. Oké, komt er jongens. 3, 2, 1. En dan gaan we.
En ontspan. 3 rad. Ja, je tukkels worden snel pittig. 3, 2, 1. Merk dat het nou te zwaar wordt. Ga dan dus voor deze. De single leg. 4 ups. Zorg ervoor dat je iets makkelijker je benen omhoog krijgt. En rust. Dus dat is een optie voor als het net te zwaar gaat worden, jongens. Dan kun je zo lekker blijven bewegen. Oké, ronde 4. En here we go. Ronde 5 zelfs. En rust. Lekker bezig, jongens. 3 rondjes nog. Dus bij elkaar een minuutje werken. Kom op, dat kunnen we. En here we go. En rust. Hoppa. Laatste 2. 3, 2, 1. En rust. Oh, dat wordt wel pittig hoor. Oké, laatst jongens. And here we go. Kom maar, hou vast. En ontspan, netjes. Oké. Nou. Je voelt je goed in de buikspieren. Kom maar lekker op rust. Krijg weer een minuutje. En dan gaan we naar de burpees zo. 8 rondjes burpees is pittig. Vindt hij gewoon lekker een tempo die je vast kan houden, jongens. Hoef je niet die extra push te doen. Gewoon normale burpees. Steady pace. Oké. Maak je weer klaar, jongens. 10 seconden. Oké, 3, 2, 1, en here we go. Kom maar. En rust. Oké. Ga voor hetzelfde aantal jongens, elke ronde. In 3, 2, 1. En rust, netjes. Oké, ronde 3 komt hij aan. Here we go. Netjes.
Zo. Ik zet steeds 5-6 burpees. Ik ga hem proberen vast te houden. 3, 2. Rust. Lekker jongens. Op de helft. In 3, 2. En here we go. Rust. Drie. Here we go, kom maar. Laat het nog echt kunt. Oké, laatste 2 rondes. 3, 1, en here we go. En rust. Lekker jongens. Oké, de laatste. En here we go. Kom maar. En rust. Lekker jongens. Oh. Goed gedaan. Lekker bijkomen. Dan gaan we zo naar de laatste jongens. Russian twist. Oké, maak je weer klaar. 15 seconden. 10 seconden. 3, 2, 1. En here we go. Kom maar de Russian twist, jongens. Een beetje core. Ze hoeven niet super snel. Ook hier, als we weer controle laten zien, dan wordt hij ook weer pittig. En rust. En wat we in die V-vorm zitten, wordt hij ook gewoon snel zwaar voor de core. 3, 2, 1. Gaan we weer. En rust. Kunnen 20 seconden al lang duren. Hè? Lekker bezig jongens. Kom op. Gaan we weer in 3, 2, 1. En here we go. Rust.
Oké. Drie gehad. Komt ie weer. In 3, 2, 1. En dan gaan we. En rust. Lekker bezig. Zit alweer op de helft, jongens. Gaat hartstikke goed. Oké. Komt ie in 3, 2 en 1. Word je nou te zwaar, jongens? Zet je voeten licht op de grond. Niet te veel. Dat gaat je een beetje helpen om in die V-vorm te blijven. Nog 3. En rust. Je kan het ook een beetje in die heupen gaan voelen aan de voorkant. Omdat je die benen omhoog moet houden. En here we go, klaar. Rust. Oh. Hij voel je wel hoor. Goed bezig, guys. Laatste 2 rondjes. 1, 3, 2, 1. En here we go. Kom maar. Nou, nog even vol, jongens. En rust. Oké, gaan we naar die laatste. Het zweet gutst ook wel over mijn hoofd. En komt die jongens, laatste 20 seconden. Nog 10, kom op. Drie, twee, één. Ja, en we zijn binnen. Zo jongens, goed gedaan hoor. Ik vond hem pittig. Maar stiekem ook wel weer lekker als je hem hebt gehad. Zo. Oké. Nou, dan komen we even heel kort bij. En dan gaan we nog even kort wat mobility doen. Om de les even lekker af te sluiten. En dan zijn we weer goed bezig geweest vandaag. Oké. Even klokje erbij. Goed jongens. Oh, ik moet toch minder lichte shirts aantrekken op beeld. Mooie zitplekken. Goed. Voor stretch, wat we gaan doen. We mag in een lunchpositie komen. Bilspier aanspannen. Heup naar voren duwen. Voel je als het goed is aan de voorkant lekker een stretch. En we houden gewoon deze positie heel even vast. Dan hou ik goed die bilspier op spanning, jongens. Als je mooi rechtop blijft tot zijn borst houdt. Zo. Goed jongens, nog heel eventjes. Probeer in deze positie ook gewoon lekker op je ademhaling te letten. Neus in, mond uit. Gewoon lekker rustig, hartslag omlaag brengen. Laatste 3. En mag je wisselen van kant. Dan span je ook hier weer eens die bilspier aan. Dan voel je al een beetje rek ontstaan. En dan duw je hem licht naar voren.
10 seconden. 3, 2, 1. En ik kom weer rustig uit, mag op de billen gaan zitten. Voeten mogen tegen elkaar, alsof we een sit-up gaan maken. Dus de onderkant van de voet komt tegen elkaar aan. Mijn armen gaan onder mijn benen langs. We gaan proberen je tenen vast te pakken. Dan kan je je bovenlichaam lekker naar je voeten toe trekken. Mag je rug helemaal bollen. Met je slaat een beetje. Nog 3, 2, 1. Ik kom er rustig uit. Mag je op de voeten komen staan. Voeten gaan mooi dicht tegen elkaar aan. Vanuit hier laten we onszelf heel rustig naar beneden gaan. Probeer die benen gestrekt te houden. Probeer ook weer diep door je neus in te ademen. En wanneer je uitademt, probeer je iets verder die stretch in te gaan. Als het goed is, zul je merken dat je steeds wat dieper kan. Goed, laatste 10 seconden. 10 seconden. Oké, ik kom rustig uit. Goed jongens, dat was hem weer lekker voor vandaag. Goed gedaan, leuk dat jullie er allemaal weer bij waren.